In de weken van de criisdagen gaan een soort winkels het druk. Zo ook bij de delicatessenzaak in Kalm. Ik kreeg juist nog zelf nog telefoontjes om pakketjes te maken, dus die gaan we krek al nog klaarmaken. Nee, het is, we gaan volle meer dienen en we besteden nou krek een hier. Vleent hier gaan we wat minder pakketjes dienen, maar nou kan je echt vernemen dat het een heel protte wordt. Komen de zaterdag is week met 4 oude man in de winkel en ik verwacht ze echt opdrukte. Dus dan wordt het echt wel gezellig druk. Ook de agenda's van kapperszaken zitten heel vol. Het is voor de criisdagen altijd lekker druk. En dat zijn mooie tijden, de mensen zijn gezellig. Het is feestelijk overal en mooie tijd om te werken. Prachtig. De mensen boeken al betijd, omdat het drukke dagen zijn, dan boeken mensen vaak al vooruit. Dus dat jouwt ook weer rust. En dan als de wist dat in een agenda vol zit, wist of ze het haast. En voor de rest door weet ik net volle. En kappers ben gewoon aan het werk voor de crisis. En wat nog geen afspraak had, die zal wachtje matten ont na de criisdagen. Ja, als je met andere mensen die dat wat ontkomt, dan is het al zo vier. En dan denk je, dan word ik eigenlijk toch nog wel even voor de crisis. En dan ken dat vaak niet meer. En dan bel je ze met orenkapsalons bij Del. Er kunnen ook protobellen om mensen die dan in hun eigen salon net meer te plakken. En ja, dan beziek je ze toch ergens oors. Maar ja, dat slagen bij mij dus ik net. Nee.